Ja, en dan zien we hem, hè. Stadsprins Bastiaan. Voorgegangen door de kachelpiepers. Hier komen de kachelpiepers. Inderdaad, en we luisteren even met naar het prachtige tromgeroffel en het gebloes. Met maan en macht present. Dat heeft Fred inderdaad juist verteld. Ja. En daarna komen een goede artiestenrijden nog voor de hoeklustigheid. Ja. En de helft van muziek, kijk eens swingen, kijk eens dansen. Lang leven stadsprins Bastiaan de Eerste! Hiebewiep! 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 Vastenavond samen! Ja, ze gaan stralen, hè. Van oer tot oer. 4 weken geleden op de mer en Oet geroepen. En toen wisten we vooral, dit wordt een goeie, dit wordt een chique. Echt een bende van Katoens. En ze hebben confetti bij zich. Het regent confetti. Of we zeggen wel eens verdrieven op de wolken van confetti, maar dat is een ander liedje. Ze hebben de bende van Katoens een eigen liedje natuurlijk, hè. Even kijken wat nog weer een opdracht gaat. Dat gaat Mirko zenig. Oh, kijk toch een zwischon daar. CV de Apostelen. En dan voor de volgende groep alweer. Het schijnt rap tempo achterin door. Volgens mij valt er nog voorlopig nog geen loker. Dit is in de Gouden Ingelenbak. Ja. Met de Gouden Coach. Ja, natuurlijk ook actueel, want die wordt gerepareerd de komende jaren. Maar ze hebben ermee toch bezig in de goede cortège. De Gouden Coach van de groep in de Gouden Ingelenbak. Prachtig, kijk eens daar. Ik zie een prins Ali heeft volgens mij wel een prinses. En een prachtige. Zo te zien wel, ja. Ja. En even loeren of ja, die kinderen die daarvoor zitten, we hebben het kinderfeest gehad van de Tempeliers. En dan worden de kinderen met 80 kinderen worden ze binnen bij ons. Hurens en zuigens wie ze zich kunnen amuseren. Ja. Het gaat allemaal samen, hey in Maastricht. Prachtig om te zien. Chic project, zo'n initiatief. En ik zie ook de engel van Maastricht erbij, ja, natuurlijk. Om toch weer die integratie aan te geven. Ja, de ermt dat natuurlijk van harte. De Angel of Maastricht. Hij komen carnavalsvereniging de Mammoeters met carnavalsvereniging de Jumbo's. De Mammoeters hebben bij zich Roger de Eerste en de Jumbo's hebben bij zich Prins Costa de Eerste. Kijk zijn stralen, kijk zijn stoom. Hij zien ze uit Potterberg, de Mammoeters en de Jumbo's. Allemaal in het Spaans. Hartstikke chic. En eigenlijk bij deze temperaturen, Erwin, denk ze toch ook wel een beetje aan Spanje. Want het is fantastisch weer voor een groeten optocht. Hey. Hasta la vista, baby, ja. Alleen de sangria mist er nog dan, inderdaad. Ja, dat kunt misschien nog wel. We weten het al. Zugend zij, prachtige wagenluur. Schitterend gemaakt. De Mammoeters en de Jumbo's. Olé! Prachtig. Ah, die gaan vast en zeker straks ook voor zijn goede rustigheid een samba dansen of zo. Of een stukje stieren vechten, ja. Zal hem nog één keer doen voor de Leijen van Kesselskade? Hij heet nog, is nog gewoon best hem, zo te zuren. Heerlijk. Confetti! En je mag ook toe eens even metzingen als het kan, hoor. Ik heb confetti in die broden en wat smaken in de vormen. Dit gezien lijkt nog niet over. Ik heb een hoesje met geboren vaste lopen en niet. En iedereen gericht geen lijn op volle toeren. Zo kan ik breed als lijn op week.
voor klaar. Heer zag. Wie bloemen met wat smalten in de volle beetje schiet door mijn oren. Ik heb een goed gereden voor de vaste landen en niet voor en iedereen in mijn op volle toeren. Zo kan ik dag lang nog weer. Het gans het volle van de steen. Ik heb confetti in mijn bloemen met wat smalten in de volle door mijn oren. Ik heb een roes gegeten, mond in vaste landen en niet kon. En iedereen kijkt in mij op volle toeren. Zo kan ik dag lang nog weer. Het ganse volk van de streek. Ja, ik heb het gehuurd inderdaad. Ze stond hij bij me, Patrick Ullers. Hertog Arno, gefeliciteerd jong, wat een geweldig liedje. Wie is het? Is het nog een beetje dienenkortijs nu? Dat is gekhoes. Ik weet dat Patrick dat ook al gezegd heeft. Alles zit goed met een volk van mijn streek, de confetti. Ja, gewoon alles. Geweldig. En weer. Sliven hier is echt met mijn streek te weer. Dus, en we willen vanaf dit plaats nog iedereen de verontschuldigingen aanbieden. Als er geen confetti, hij en daar de glaasbeer heeft Ja, gekregen. sorry ja. Bij deze, Bij sorry deze, Lee. Vorig jaar schreven we geen uit. Ja, dat maakt me alles met de goeie. Ja, geweldig. Patrick, nog even, dat liedje is geweldig, maar we hebben het juist over gehad. Dat liedje van de routewist, dat huurt ook heel veel, hè? Geweldig nummer. Maar kom er een stop. Routewisser. Ja, voor de confetti weg te doen hè. Ah, dat is het. Goed zo, Hertog van de mineurs, die moest snel de wagen op. Geneten van in ieder geval. Goed niet te doren, maakt een hele schoenen vaste avond van. 3 keer 11 jaar, 17 mineurs van de werken. Vastelavond samen. Dankjewel. Patrick, het is toch geweldig om die liedjes zoveel te huren, hè? Ja, het is ongelooflijk. En we hadden dat niets gedacht totdat in deze situatie confetti het diks al metgemaakt natuurlijk de zaterdagmiddag. Met tot een zo'n importante dingen zo metmaken, dat hadden we niets gedacht. En dat bedoelen we dan Dat inderdaad. bedoelen we dus. Het is heerlijk. Ja, confetti huurt bij de vastelavond toch? Dat dacht ik. Ja, nu staat de wagen links, hoe is het dan? Ja. Normaal stond je erop, moet je veel gaan zingen met de 6 cup, moet je veel onderweg Ja, gaan. we hebben ze ongeveer geteld, we hebben er zo'n 160 gehad. En deze vastelavond nog morgen vroeg de stumpjes zitten, je mag geen reclame maken natuurlijk, bij de Oemoed Tabla. En dan morgenavond zien we ons dan weer uitspelen, de Maastrichter Geest. En dinsdagnacht niet natuurlijk vergeten, maar dan hebben we het allerlaatste optreden. En dan stonden we bij het afvoeren van de Moolswiet. Ja, confetti is een prachtig liedje, die muziek die hoort erbij. Maar ook dit, wat we nu hij zien, die samba muziek, dat is juist tegenwoordig ook. En dat is ook prachtig, dat is ook vastelavond. Prachtig. En we zien nog wat een kleuren. Geweldig. Goed zo. Dankjewel Patrick, ik zou zeggen, blijf een beetje stemmen, hè, want Ja, dat gaat wel lukken. dankjewel en goed niet te door. Hè. Goed niet door. Allee. Confetti. Ja, en je gaat weer blijer drieven op wolken van confetti. En we zijn ook helemaal onder. Maar we gewoon even genieten van de klanken van de samba band. Enthousiasta, huren van u.
voordat we naar het volgende interview overgaan, zorgen voor hij al aankomen. Natuurlijk de prins van Klein Ternaaien. En we zorgen inderdaad Udefek 6 daar staan ze inderdaad. Ze zien vlak bij hun residentie trouwens. Hè? Ja, volgens mij gaat er nog een protocolair gedeelte. Hij punt altijd de grond. Kijk, Ja. en dan gaat het allemaal gebeuren. Och, hij punt op de grond. Zugens op de Kesselskade. Ja, geweldig. Ik heb begrepen dat er dit jaar voor de eerste keer de Brabantson op zijn wagen leed. Dus het Belgisch volksleed. Gaston de eerste van Klein Ternaaien, dames en heren. Ja, met zijn adjudant. Hè. En volgens mij wordt er geschonken. Ah, ja, mannekepis. Ja, dat komt geen water over. Loze pies van Manneke Bruxelles, hè? Voor monsieur van de Weyer van de Tempeliers, hè? Allee, kijk. Merci. Ja. Pies, lode Manneke pies, zo, hè? Patrick krijgt het erin. Ah oui, merci. Ja, hè? Oui. En Patrick, dat spreekt zo goed Frans natuurlijk. hè. Leven de bestreek naar vastelavond. Lieve Piet. En heer springt ook op de strings. Ja, dan is het nog weer zo. Ja. Heerlijk. En je huurt het op de achtergrond. De samba van Blamage. Die kent ze toch volgens mij, Patrick, of niet? Ja, mijn eigenste oude Herman, die moet ik zeggen. Ik ben altijd lid ervan geweest. Ik ben nog voorzitter magazine. Maar ja, na de Prinschap en de Tempeliers wordt dat lastig te combineren. Maar ik blijf zijn warm hart uitdragen. Ik ben nog steunend lid, wie ze dat zeggen. Dus Ze betalen wel gewoon een contributie. absoluut. Huren zij. Blamage. En niet alleen, Blamage met prachtige kleillage, moet ik eerlijk zeggen. Absoluut, ja, ze doen zich erg van uit. Wel, kijk eens hier, prachtig. Maar toch die groep op de achterkant, ook weer met goed en klein erbij. En in beeld zien we nog Maastrichter even de wagen. Kak. Ja, Maastrichter Kak met Duo XL. Ja, Marianne en Dorry zien erbij. In het roet en in het wit. En de chauffeur van hun is ook erbij, ja, zorg. Dus, Gesponsord door een bekend drankje. Maar kijk eens, als die zich niet amuseren, weet ik gewoon niet meer. als Marianne bij, ja, wou ik juist zeggen, als Marianne bij is, goede plastic glas. Ja, en ze drinken hem als, nee, niet in één keer leeg. Nu gaat Sebastian Pune. Erwin, voorzien hij een paar prachtige stewardessen in beeld. Wauw. En als het goed is, is dat bijeengeschrafeld met het thema Vlieg met Flair, Boek Schravelair. En Dat heeft ook met hier te maken dan volgens mij. hè, de goed te zien wel, ja. Ja. Nou, die hadden wel geen wind kunnen gebruiken en hadden ze misschien nog een stukje kunnen vliegen. Zie je zo, een eigen leesplankje. Prachtig, hè. Met de staar van Maastricht op de bekjes. En prachtige Boetelandse klanken. En ze willen allemaal volgens mij met de Bastiaan op de foto. Kijk eens daar, ze willen allemaal met Prins Bastiaan op de foto. En hun vliegmachine hebben ze de M11 genoemd. Zeer toepasselijk natuurlijk. Bien geschraveld. Boek Schravelair.
vlieg met vleer. Op de achtergrond zag en huurt je de kikkers. CVD Kikkers uit Heugem met prins Valentijn en prinses Alicia bovenop de wagel. Je hebt ze gezien tijdens het interview met onze tuteman. Maar we moeten natuurlijk niet onvermeld laten dat de kikkers hij ook aanwezig zijn. Valentijn de Eerste en prinses Alicia. Ja, Patrick, en er komen ook reacties inderdaad binnen via de website. En ik heb even een mail gekregen. Leeflui, het is prachtig. Een schoon beeld op livestream. Groeten uit het Emmentaal in Zwitserland. Zwitserland? Uit Zwitserland. Joost Peperkamp liet ons dat huren. Geweldig, is ook in Zwitserland. Zien we te zien. En misschien is het beeld af en toe het minder dat zo best kennen. Maar dat komt gewoon door het weer. Het weer is al wel groot. Maar voor de livestream is het allemaal een hoop techniek. Maar dat is goed. Dan wordt weer een stukje uitgebeeld. Ja. Ik wou even aan het loeren wie dat was, maar nu heb ik het weer helemaal in de gaten. Oetwolder natuurlijk. Zonder nummer inderdaad. Ja, maar dan krijg je als je zich niet aanmeldt natuurlijk. Dan heb ze even niet zo gewoon in de gaten wie dat is, maar natuurlijk Hollandier en zijn vriend Oetwolder. En hier lid het Bizoet. Ik zag hem juist even ver aan het beeld. De paus. Ja. Ivo Lejeune, ieder jaar present. Hij loopt alweer wat Einzelgangers erbij. Maar dat is nu wat de bontesteur om zo schoen maken, Patrick. Kijk eens zo. Prachtige gezichten. Oh. Sportieve lui zien we. Muzikale lui zien we. Alles en iedereen. Maar ik heb begrepen, voor topsport moeten ze niet in Maastricht zijn. Niet in de Geuselthal, heb ik gisteren begrepen. Nee, dat moet nog even op zich wachten. Die hal is te liegen, hè, bevuurd. Ja. En de lui langs de kant hebben het echt niet koud, hoor. Het is een heerlijk temperatuurtje. Het is 9 graden, zie ik trouwens. Bewolkt, 9 graden. Maar het is druk en dat is het allervoornaamste. Zeker. Maar je ziet het marswater struimt langzaam door het beeld en daar komen de chevraaien aan. Weer zo'n chique zatenharmonie. Midden in de tempel hier, hè. De chevraaien. Ah, Paul. Ja. Paul maakt de lui een beetje over de brug heen loodsen, want we moeten toch zorgen dat iedereen op tijd binnen is. Paul Vroon is de magazijnmeester hè, van de... Ja, dat is de Tempeliers. directeur van het magazijn, Ja. wie we maar noemen. Het magazijn dat op dit moment een beetje in de verhuizingen zit, maar we gaan goed doen nog een vaste nieuwe locatie. We gaan genieten van de kleinke van chevraaien. Dag mama, hopen ze.
Ja, we hebben prins Robert daar en prinses Jolanda. Ja, van CV de Kakpepers. In het thema roet, geel en groen. Maar ja, dat is nog wel heel erg snel te zien natuurlijk. Inderdaad, roet, geel en groen en niet roet, groen en geel, zoals op de busjes stond van de Tempeliers. Buren zijn. Roet, geel, groen, zo goed ze weer op mee. De prins erop, hier giet van alle groene vis. De rondbaan aan, de zin goed volle boos. Vervolgen Uchtron in de grootste doos. In Azeret en dan door gans versteed. Ja. Kom zie, kom ça zijn niet aankomen. En die hebben het volgens mij over de wiet. Hè. En gisteren burgemeester Annemarie Pen. Die komt ook met een hele goede joint in de boete. Patrick, ik zag die ook helemaal achteraan zitten. Heb je ook een tekstje van dat joint genomen? Nee, ik heb ik heel netjes gedragen, want waarom gaat het goed? Daar word je er rustig van, zei de burgemeester. De burgemeesters is het tegenwoordig. Burgemeesters, ja. Ja. Nou ja, kom ça, die hebben het over, volgens mij over de drugsproblematiek. Die zien Met ook rustig, zo te zien, hebben ook gebloot waarschijnlijk. Ja. Kom ça. Ook een zanggroepje volgens mij, Patrick. Jazeker. En, volgens mij hebben die een liedje dat heet Wolken van Confetti. nou Ja, zeker. Ja, dat weet ik zeker. En dan zien we vooral het veendel van de Genkraf Compagnie 2000. En die organiseren morgen volgens mij de stumpjeszitting, is dat niet, Patrick? Ja, ieder jaar opnieuw. Chic om te zien op maandagmorgen om 11 uur. Ik ben benieuwd of Beb erbij is. Normaal wel. Ja, en de jongeman de voorop, dat kent ook iedereen. En iedere artiest kent hem. En hier kent ongeveer iedere artiest, geloof ik. Er zijn wel een paar gezichten van de familie Gulikers en van de familie Kraf. Natuurlijk. En kijkens naar de vreugde, naar schwert die is gewoon. Als er is die familie kiest, dan heb ik die verloren. Ja, daar zien we Jos en Marley van Zishoen. Ja, En Jos en Marley, dat weten we, die drinken ook het liefste uit de glaas, heb ik gelezen. ja. Ze willen geen glazer met de glazer. Geen glazen met de glazen, want we hebben het glaas gewoon begraven afgelopen week Ja. hier op de Kesselschade. En we zien de een naar de andere artiesten, want hebben we ook weer Bert en Ursula Garnier, hij ook kiet vol in beeld, met de plastic bekers op een jas genaaid. Vanmorgen ook gezongen, hij stient Ursula en Bert Garnier. Ik zou bijna zeggen, dan komt de Prinsenwagen weer aan, Patrick. Ja, maar dat komt omdat die wagen ook uit het magazijn van de Tempeliers komt. En dat is de groep onder ons, onder leiding van Pierre Dassen. Leuvende magazijn die heel haal werk het ganse jaar om alle attributen van de Tempeliers in orde te maken. Maar ook bouwen ze die ondertussen onder een eigen wagen en hij is er dan. De groep altijd onder ons. Ja, kijk eens. Hij komt de koffie volgens mij niet meer naar binnen. Maar dat hoeft ook niet, want Maastricht, ja, dat is toch vooral vastgelopen op de streek. Op de straat, hè, op het plein, op de... Overal boete lekker. Vooral de straatcarnaval. Ja. Goed een liedje over is geschreven. Maastricht.
En dat maakt het toch anders als op die andere plaatsen in de rest van Limburg, denk ik. En hij huren voor Batida Maastricht. Zo, dit heel goed Klaas. Cognac zou ik zeggen. De shakies. Of is dat shakies? De shakies, ja, ik ben even van mijn programmabugs. Niet iedereen heeft zich braaf aangemeld. Het heeft niks met kies te maken, toch wel? De shakies. Nee, ik denk dat het de shakies is. Oh zo. We trekken het laantje in Maastricht. En op de achtergrond alweer de klankje van de Neuzaathermelijke Stankstief. Och weer zo lekker lang getrokken, staangstief. Ja, en ik heb weer een reactie op Facebook binnengekomen. Fijn de uitzending te zien uit Kamen, Duitsland. In Duitsland zitten ze ook te kijken. Duitsland. Kijk eens aan. En ik heb nog binnen een half jaar geleden verhuisd naar Haarlem. Helaas kan ik er dit jaar niet bij zien. Met pijn in mijn hart loer ik via internet. Groetjes aan Tilly Tummers. Dat komt van Maureen Brassel. Ja, chic de reacties. Overal doorgekeken. Hoe krijgen we hier nog een puntje weer? Ja, hier zie je misschien niet, maar de trekkers die zien aan het duien erachter dat ze toch een beetje moeten doorlopen. Het moet doorgaan, de goede optocht heen.
Niet te lang stil blijven staan. We zien hij de Tempeleren extraordinair. Ja, juist hadden we wel ordinair en nu is extraordinair. Ja, het kan altijd, bovenop. het kan altijd nog erger. Kijk het zo. Ah, Stellen! Stellen! Geweldig. Tempeleren extraordinair. Kijk het zo. Tempelair, extraordinair. Dat is dat, Ja. Tempelair. Ja, hier zitten strippen op, hè. Tempelair. Ja, en op de achtergrond hoort je Hermanieke te janken. En dat ook zie je bij jubilee 2 keer 11 jaar. En hij nog een keer een beeld de cascadeurs. Vastelavondsvierders. En hij ook in beeld, onder andere beeld, het nieuwe vastelavondsvierders. Vanmorgen hebben ze de 10e scheut maken lossen. Hij zien ze de vastelavondsvierders van 2015. De bekende beelden, het Mooswief, Olterdissen, Minkeliers. En dan moet ik nog even gaan spieken. De Maastrichtergers natuurlijk. Ja. Vastelavondsvierders 2015 met de oude vastelavondsvierders, dames en heren, in één shot bij elkaar. Geweldig. Ja, en de cascadeurs die doen altijd volgens mij ook voor de charité, doen ze printen verkopen. Ja, En dan de oude de oude vastelavondsvierders. ja, die doen dat samen met de cascadeurs verkopen. Oh, kijk eens zo. Allemaal de complimenten. Ja, oma. Ja. Oma, heb je het gehuurd? Oma is populair. Oma is, ja. Ik weet niet over welke oma dat ze het hebben, maar oma krijgt complimenten. Dat zien ze toch, daar. Uit Maastricht. Serieus? Ja. Daar zien ze toch ook een zaterhermanieke wat jubileert 2 keer 11 jaar. En van weten hoeveel in zijn hand dient dat ze uit Maastricht komen. En niet uit Heugem. Ah, volgens mij krijg je dadelijk het te eten, Patrick. Kijk eens wat daar aankomt. dat is lekker. Maastricht culinair. Dat is lekker. Ja. Pizza. Veel geknabbeld volgens mij wel al. En nu komen de een en de andere, een zeute familie komt daar aan. Ja, kijk eens, Ja, dat is de groep Klik Très Chic. En dat is één zeute familie inderdaad, Erwin. De groep Klik Très Chic. En ze zien er ook wel erg chic uit, joh. Kijk het zei. Ja, dat zijn de zeute broertjes van de familie. Hij wordt gekookt en gebakken. En het ruikt ook heel erg lekker op de Kesselskade, moet ik zeggen, dames en heren. Ja, Maastricht culinair, hè? Absoluut. Dat is een sokkertand. Prachtig zo aangedaan. En Kitty Gemeis is hij op de wagen staan. Met trommel en alles erbij. En knauwelen, hè? En knauwelen. En knauwelen, ja. Dan moet ik liever eten met deze dag. De paraplu wordt helemaal in orde geweest.
Dan komt weer naar pedaleur. Heet het Zwoer, ja. Het is juist de Col de Saint-Servance beklommen. Moest ze op de fiets niet eigenlijk handsfree? Dat weet ik niet. Volgens mij moest ze handsfree op de fiets. Geloof ik niet. Allee, tot zo, hoi hoi. Ah, hij heeft even met oma gebeld, denk ik. Dat denk ik wel. En dan gaat het alweer weer, ja. Glory, MVV. En Herman Noetsmi, die huurt zich op de achtergrond, die hebben zich gewoon even ertussen geduid. Zo gaat dat. Als er een leukste is, dan duidt Herman en ik zich gewoon ertussen. We gaan luisteren naar Herman Noetsmi. Ja, dames en heren, en ik heb weer een gast aan mijn tafel. En niet zomaar een gast, maar een Nederlandse gast eigenlijk. Hè? Een Brit op de laak. Jazeker, ja. Jij spreekt geen Maastrichts, hè? Nee, ik spreek geen Maastrichts, nee. En hoe kan dat? Nou ja, ik studeer hier Jij studeert hier, hè? Ja. Wat studeer je dan? cultuurwetenschappen. Cultuurwetenschap. Nou ja, Ja. hoe mooier kan het zijn, cultuurwetenschap, om dit als project te nemen. De vastelavond, dat is toch cultuur op en top, toch? Nou, zeker waar. Daarom moet ik ook er volledig gebruik van maken natuurlijk. Dus het is hier alle dagen feest. Blijf je inderdaad 3 dagen vastelavond vieren? Jazeker. Hier nu even de optocht kijken en daarna naar het Amersplein en daar gaat het feestje lekker door. Hoe is dat nou onder studenten carnaval vieren? Nou, wij hebben gisteren bij SV Coco zelf ons eigen carnavalsfeest gehad. Dus het boterbal, nou dat is altijd, gaat lekker tot de late uurtjes door. En ja, de studenten komen hiervoor terug. Ja? Ja, Kunnen studenten tijdens de carnaval goed integreren? Worden ze echt opgenomen? ja zeker. Ja, iedereen voelt zich welkom en het maakt niet uit. Ja, als je gewoon gezellig meedoet, dan is het geen probleem. Wat betekent voor jou vastelavond? Wat is voor jou echt carnaval? Wat is voor mij echt carnaval? Nou, dat is toch samen zijn. Ja. Samen met de Maastrichtenaren. Samen met de Maastrichtenaren, met de studenten. Normaal is het altijd, ja, toch soms een tweedeling, maar met carnaval maakt het helemaal niks uit. Dan Hoe laat en hoe zaad gaat het worden vandaag? heel laat. Ja? Ja, tuurlijk. Ja. En morgen? Morgen ligt het er weer even aan hoe laat we weer uit bed kunnen komen. Maar vanaf dan is het weer volle bak. Zeg, de studie leidt toch niet hier onder de carnaval, hè, vrouw? Oh nee. De universiteit is dicht hoor. Hoe zit het trouwens met mevrouw Wielemus? Zit ze nog steeds veilig? Ja, volgens mij wel. Er is een poging geweest, maar ja, op het laatste moment toch tegengehouden. Maar Oké. ja, die is nog waar ze hoort. Goed zo. Nou, ik zou zeggen, goedig erdoor. Hè. Weet je dat hier in Maastricht zeggen? Vier lekker carnaval met alle studenten. Doen we. En, En met de Maastrichtenaren. Ja, en hou het chic en schoen, hè. Nou, dat gaat helemaal goed komen. Dankjewel. Dank u wel. Ja, de Batavieren. We vergewend zien met een hele goede wagel. De decibellen zien er wel nog. De goede wagel is er niet meer. Maar ze zien er gewoon nog altijd bij. Bij de Maastrichter. Om toch. De Batavieren. Maar ik zie toch ook veel majo's, Patrick. Dat zien we toch niet van ons gewend, hè? Of toch? Jawel, ja, nou ja. De echte doen het zonder. Ja. Maar in de tussentijd zien we alweer de nieuwe groepen voorbij komen. Zoals ik het zei. In een bontjas. Heerlijk warm. Is dat nu het peert van Bijten? Dat zou zomaar kunnen, maar het zien wel kampioenen Ja. op het peert. Hij prijzen gewonnen. Kijk eens,
De gemees zit er bovenop het peert. Al weet zelf niet wat er overkomt. En zucht de lui eens geneten van wat allemaal voorbij komt. Erg mooi droog, Patrick, maar niet echt, hè? Nee, dat klinkt niet erg mooi droog. Laten we maar eens even gaan genieten van de schoenkleintje. Zie is ontsnapt uit de vlindertuin in Emmen. En helemaal naar Maastricht gevlogen. Clara de eerste. Ziet dat ze heeft de baby's. En de people. En de people dus, hè? Ja. En de Suus ook op een lolly kind ze overleven met de vastelavond. Ja. Ze zeggen normaal met bananen, met een lolly moet ook kennen, ja. Alles erop en eraan. We gaan genieten van de klanken van de badjakkers. Die hebben de kop er niet bij. Die ja, hebben de ja. kop er niet bij. Nee, maar ook zie lopen al een aantal jaren met. Maar we weten nog steeds niet wie het is. Ik heb zo nog niet s'avonds tegengekomen dat ik denk van, dat zien die lui dus. Het blijft pijnlijk wie dat nu is. Maar als ze nu een keer vastelavond vierde van het jaar gebeuren. Ja, ik wou het juist zeggen Erwin, maar dan zouden we weten wie het was. Maar wie weet, een tip voor de kanselarijraad om hun misschien een keer te nomineren. Hij is in ieder geval weer de groep. Altijd onder rust. Altijd onder us. Vanaf 2007 komt hij met. En weer lekker muziek erbij. Klinkt uit de boksen. Lekker swingen. En de groep altijd onder rust schoen verkleed in het wit-oranje, terwijl we hier weer het roet en het groen zien van twee genetende, swingende vastelavondsvierders. En een berichtje van Petra Verheggen-Wijts. De Bontersturm is weer helemaal geweldig om te zien. Vanaf ons bankske. Leuke films zo op de brug. Hier heb je weer goed uw best gedaan. Complimenten van Jeu en Petra Verheggen.